Bewoners van Dam Preto stellen een ultimatum. De situatie rond het natuurgebied Dam Preto is al lange tijd een probleem voor de buurtbewoners. En nu is het een afvalplaats geworden van verse kippenmest gecombineerd met kippenkadavers, waardoor er de hele tijd roofvogels in het gebied rondhangen. Dat zegt Giselle Rosalia. Zij is de woordvoerder van de bewonersvereniging Unidad y Habitantes Andipariba. Ze is ook lijsttrekker van de partij Movimento Corsão Promé. Maar ze laat weten dat de bewoners de overlast zat zijn en de overheid een ultimatum geven om te stoppen met het dumpen van kippenmest en kippenkadavers in het plek die jarenlang overlast veroorzaakte door het verbranden van afval. Maar in augustus kwam daar een eind aan. Toen zei het ministerie van Gezondheid: we sluiten de hekken, niemand mag hier meer wat dumpen. En een paar maanden later kwam het probleem met de kippenmest die daar gedoemd werd, met alle gevolgen van